Tralalilala ging verder, nog altijd al hinkend, en hij kwam aan een vuurtje. Lief vuurtje, volg mij en brand de stok op. Ik heb het veel te warm om te bewegen, antwoordde het vuurtje. Oh. Tralalilala hinkte weer tot hij aan de boord van de oceaan kwam. Lieve oceaan, alsjeblieft, kom iets dichterbij en blus het vuurtje. Niemand zegt wat ik moet doen en zeker geen vogel. Tralalilala ontmoette dan een olifant. Lieve olifant, alsjeblieft, help mij en drink het water van de oceaan. Het water van de oceaan drinken? Wat een dom idee. Tralalilala was moe van al dat hinken en zijn pootje deed hem meer en meer pijn. Hij liet zich vallen en begon te huilen. Een mug die toevallig voorbij kwam, zette zich naast hem. Wat gebeurt er met je, Tralalilala? Ik heb zo'n pijn. Er zit een splinter vast in mijn pootje. En de kapper weigert het eruit te halen. De Maharaja weigert de kapper te straffen. De muis weigert aan de grommende buik van de Maharaja te knagen. De kat weigert achter de muis te jagen. De stok weigert de kat te slagen. Het vuur weigert de stok te verbranden. De oceaan weigert het vuur te blussen. En de olifant weigert van de oceaan te drinken. Als u wilt, kan ik de olifant gaan steken. Maar hij zal niks voelen. Misschien wel. En hij vloog weg. Kort daarna begon de hemel helemaal zwart te zien. Miljoenen en miljoenen muggen richtten zich al zoemend op de olifant af.